Kimpulhart. Hier is jouw vlaggetje met een 16. 16, jeetje. Ja. Ik heb het niet heel goed verdeeld. Kijk, alles zit in de voorste helft. En de achterkant is allemaal plekken. Maar je wilt niemand achterin steken. Fijn weekend allemaal. Right. Oh. That's right. Nou, welke kleur? Kimpulhart. 10 maanden, ik denk deze. Ik weet niet zeker, maar ik denk die. En ik zag dat Dagmar ook alweer wat gekocht heeft. Verkleedpartijtje staat aan hoor. Ja, geel. Dagmar heeft net, voor de mensen die dit later op YouTube terugkijken, het hele startgebeuren van de stream gaat zo beginnen. Knip ik natuurlijk weg voordat ik mijn stream op YouTube zet en ik draai over mijn eigen kabel heen. Maar ja, die heeft dus in het startscherm verkleedpartijtje gekocht. Die kan ik niet opnieuw afspelen, dat is wel jammer. That's right. Oh, en ook nog een anoniem subje voor Marlies. Hartjes in de chat. Sowieso hartjes in de chat voor Rosie. Hartjes in de chat voor Gouden Meisje. Maar ook hartjes in de chat voor Marlies. En voor de anonieme schenker. Want dat is wel heel lief. En als Marlies er is, dan mag ze een kleurtje achterlaten. Dan krijgt ze ook een vlaggetje. Hier is die van Martine. Met een 10. Zit erbij. Kijk, ik zie allemaal hartjes in de chat. Maar ja, Dagmar heeft ook nog wat gekocht. Dus deze mand. Na al die tijd mag hij er weer bij. Ik ben een moderator van Jill. En Jill had voor haar moderators een barbecue afgelopen zondag. Dus na 11 maanden heb ik dit ding eindelijk weer terug. Want ik had natuurlijk in september vorig jaar, dat vind ik wel heel grappig, 26 september vorig jaar mijn verjaardagstream. En toen had Jill dus ook wat carnavalsdingen meegenomen. En ook haar eigen carnavalsdingen weer mee teruggenomen. Maar zelf dus ook had ze zo'n ding. En ze had per ongeluk de mijne ook meegenomen. En nu 11 maanden later heb ik hem eindelijk weer terug. Omdat ik bij haar thuis was voor de barbecue. Wat ik net zei over dat het grappig was dat mijn verjaardagstream vorig jaar op 26 september was. Dat is hij dit jaar weer. Ik ben niet jarig op 26 september. Ik ben jarig op 30 september. Maar dat valt op een donderdag. Het is wel komisch dat het op 26 september valt. Twee jaar op rij in mijn verjaardagstream. Dit keer op een zondagavond dus. Maar Marlies zegt, ah, wat lief, dankjewel. Je mag een kleurtje kiezen, Marlies. En dan ga ik ondertussen voor Dagmar aan het rad draaien. Kijken wat ik krijg. Zou wel heel leuk zijn als ik nu die bloemendingen op mijn hoofd krijg. Nee, de love bril. Love. Is dit een hint, Dagmar? Wanneer gaan we weer daten? Oh ja, Marlies is mijn eerste gift subje in september. Dus het is ook nog eens met korting gehaald. We zijn nog op tijd in love. Ja, Dagmar, het wordt wel weer tijd voor een date, hè? Dat is echt te lang geleden alweer. Wanneer? Nou ben ik ook wel benieuwd. We hebben ooit een keer It Takes Two gedaan. En toen zat er echt een volle maand tussen. En toen zeiden we bij die tweede It Takes Two. En Tiny Dancer, dankjewel voor het volgen. Maar toen zeiden we bij die tweede It Takes Two stream, we gaan niet meer zo lang wachten. We gaan niet meer zorgen dat er zoveel tijd tussen zit. En toen werd ik ziek. Even kijken, wanneer was het? 17 juli, Dagmar. We hebben heel augustus gemist. Ja, dan moeten we binnenkort maar even plannen weer. 17 juli gewoon. Oh, wat erg. Ja, ik heb wel weer zin om It Takes Two te doen. Jij werd ziek en dan ik die geen tijd had en me niet lekker voelde. Ja, jij zat sowieso al heel augustus vol. En toen kon ik één keertje, konden we wel. En toen werd ik ziek. Dat was echt, ja, heel sneu. Maar dan gaan we zorgen dat we in september sowieso een keer It Takes Two gaan doen. Maar we zijn terug en we gaan daten in stijl. In stijl? Wat is in stijl? Moet ik nou helemaal een mooie date outfit aan? En dan de bril op en mijn haar en mijn make-up helemaal mooi, dacht maar. Of moet ik me kleden zoals mee? Date in stijl. We gaan in date outfit. Oeh, kaarsje erbij, wijntje erbij. Ja, vind jij leuk hè, wijntje erbij. Oh, dat zou wel komisch zijn om dat een keertje te doen. Met kaarsjes en een drankje erbij. Wijntje, een fles. Nou, dat hoeft nou ook weer niet. We gaan zo meteen Animal Crossing doen. En ik kijk er wel een beetje naar uit. Want elke keer met Animal Crossing, als ik het zeg maar voor mezelf speel. Hoi Sharon, welkom. Dan doe ik vooral de dagelijkse taken. En ik doe vooral nogmaals punten sparen en zo. Maar ik doe heel weinig extra dingetjes om vooruitgang te maken. Omdat ik dat dus nu heel vaak heel graag op stream wil gaan doen. We gaan zo meteen Animal Crossing spelen. En als het goed is, heb ik dus ook vandaag mijn eerste kampeerder. En dat is dus een villertje die ik verplicht ben om te moeten nemen in zijn of haar eigen huisje. Dus ik ben benieuwd. Ik heb gisteravond even gegoogeld welke Animal Crossing villertjes allemaal smuk zijn. Want het is dus een smuk villertje die je als eerste kan krijgen. Er zaten een paar villertjes tussen van ik denk, oh, dat vind ik eigenlijk niet erg. Zoals een Marshall of een Raymond. Er zaten ook een hoop villertjes bij waarvan ik denk, nou, daar word ik niet gelukkig van. Dus ik ben benieuwd. Animal Crossing. Hoppatee. Kom maar, liedje. Oh, Sharon.
Nog even geen en dan moet ik al zeggen, nee, ik zie het. jongen. Hij moet toch nog nadenken. Nee. Nou, zeg het maar. Het is vrije keuze. Wat kies je? Ik ben benieuwd wat Sharon gaat doen. De parelketting. Oh, ik denk al. Ja, want je snapt, Sharon, dat als jij een keertje hier bent, dat het dan payback is, hè? Waar ligt die? Ergens onderop. Je bent aardig vandaag. Deze heb ik al lang niet meer opgehad. Zal ik hem doen zoals Dagmar het had? Hoe deed jij dat? Dat vond ik echt heel leuk. Het stond je toen ook echt heel leuk. Pas ik dat? Want ik heb een groot hoofd. Mijn hoofd is best wel groot. Doe ik het met twee. Doe ik het zo. Nee, nee. Dagmar, hoe deed jij dit? Serieus. Nee, mijn haar is te glad. Het blijft niet zitten. En als ik het drie keer doe, mijn hoofd is te groot. Ik draag hem wel gewoon zo. Animal Crossing. Nou jeetje, moeten we er nou weer over gaan nadenken? Duurt wel lang, zeg. Kom. Spel. Ja. Oké. Okay. Hallo allemaal. En dan het nieuws. Hey, bezoeker op de kampeerplek. Ik ben benieuwd. Mijn winkel is inmiddels ook groter geworden. Dus die heb ik sinds gisteren. Grotere winkel. Oh ja, ik heb post. Dat was waar ook. En mijn telefoon gaat. 6688 klingels. Boop. Oh, ik moet zo mijn telefoon er even bij pakken voor die app natuurlijk. Ik weet wat ik allemaal gedaan heb. Zo. Telefoon, daar. Oké, van Flik heb ik een... ja, die was gisteren voor het eerst op mijn eiland. Dus ik heb een vlinders gegeven. Dus ik heb een mooi vlinderbeeldje nu. Ik heb een extra grondspotje. We hebben post van Sky. Misschien is het een beetje raar, maar ik vind het zo bijzonder om een dubbel getal te zien. Dus als mijn klok op 11 springt, heb ik het idee dat er iets belangrijks markeert. Oké, en van Annette een cadeautje. Een paisley bandana. Tot de volgende keer, Sharon. Oh, dat is paars natuurlijk. Annette denkt, dit is paars. Kim houdt van paars. Maar ik doe nu even deze, want dit past bij mijn outfit. Kijk dan hoe leuk. Even zo mooi voor het huisje staan. Mooi recht. Waarom kan ik dit niet recht? Kijk dan hoe leuk. Outfit of the day. Outfit of de hele week trouwens al, maar... hebben we hier flessenpost? Nee, geen flessenpost. Zullen we gewoon meteen naar de kampeerplek gaan? Of gaan we het spannend maken? Zo. Centjes en hout. Altijd mooi meegenomen. Waar ga ik die vlinder? Ik drop die vlinder wel even hier. Ik vond deze zo tof. Oh, er is niet genoeg plek voor. Ik hoor ook een ballon. Maar kijk hoe mooi. Dus ik dacht, als Flik komt, dan wil ik die als eerste een beeld van hebben. Cadeautje. Oh, ik moet even hier staan, anders valt hij misschien alsnog in het water. Hier kan ik niet tegen, hè? Het wachten. Hoppatee. Even aan jezelf denken. Is goed, Dagmar. Kan ik rustig ademhalen hier? De herfstlamp. Die heb ik nog niet. Gaan we die er even inzetten in mijn telefoon. Niet onder vloeren natuurlijk. Even kijken, alle recepten.
Ik vind het echt leuk, die app. Dat je een beetje kan bijhouden wat je allemaal al hebt. Oh, die is best leuk. Kijk. Best een geinig lampje. Nou, leren. En... Alex, dankjewel voor het volgen. Woehoe! Zo. Ik kan ook even openmaken. Ja, ik heb nou een paraplu in mijn zak, maar gisteren regende het voor het eerst sinds ik het speel. Ik heb wel een paar keer een dagje gemist. Maar gisteren had ik voor het eerst regen. Oké. Kijk, nou, ik heb dus heel leuk hier mijn tentje tijdelijk even geplaatst. En omdat je natuurlijk je eiland moet aankleden voordat je in 3 sterren terecht kan komen, heb ik hier ook wat spulletjes neergezet. Ik ben benieuwd. Dit is mijn eerste kampeerder. Dus het is een smug villager. Welke denken jullie dat er in de tent zit? Daar ben ik wel benieuwd naar. Ik had dus de vorige keer Tex. Daar hoop ik nu niet op. Want die woont in een iglo-huis. En we gaan nu pas de herfst in. Dus ik heb geen zin in een iglo-huis in september. Ik weet dat Klaus een optie is. Zit ik ook niet echt op te wachten. Ik hoef geen... Ik wil niet van die hele grote beren. Ik heb al meerdere villages gezien waarvan ik dacht... Of zit iedereen nu een beetje te denken van... Ga nou maar gewoon die tent in. Ik wil het zien. We gaan gewoon die tent in. Ja. Oké. En het is. En het is, en het is, en het is. Ed. Buongiorno, dat is Engels voor hoi hoi. Oké, wat een genoegen dat ik terecht als eerste deze kampeerplek mag gebruiken. Jij woont op dit eiland of niet soms? Ja, dat dacht ik al. Anderen doorgronden is mijn sterke punt. Ik zie zelfs dat jij het echt leuk gaat vinden dat ik er ben. Zo, die is vol van zichzelf. Ed, wacht. Internet. Dit scherm. Animal Crossing Ed. Zo, dit is dus Ed. Een mannetje. Wel weer opvallend, want ik had op mijn vorige eiland natuurlijk heel veel vrouwtjes. Dus misschien dat ik nu expres ook weer mannetjes naar me toe krijg. Hij is dus een smug in New Horizons. Maar hij is dus ook een jock geweest bij anderen. Oh, 16 september is hij jarig. Dus we hebben gewoon over 2 weken een verjaardag op mijn eiland. Even kijken naar zijn huisje. Nou, buitenkant. Niet heel interessant of zo, maar ook niet dat je zegt lelijk. Binnenkant. Oh! Ed, jij mag komen. Dit vind ik helemaal niet erg. Gewoon een leuk slaaphoekje. Hij heeft een douche. Hij heeft een zithoekje. Met gewoon dat hij lekker op de bank kan zitten. Muziekje kan luisteren. Een haartje erbij. Wel een foto van zichzelf. Op de haard. Nee, dit is helemaal niet verkeerd. Ed is goedgekeurd. Ed, je mag blijven. Niet voor het eeuwig, maar... Ik ben blij. Ik ben blij. Joh, het wordt voor mij steeds vanzelfsprekender dat ik op modes ben. Ik verlang nauwelijks naar huis. Ik mis zelfs mijn praatgroep voor personen met te veel vrienden niet eens. Je mag hier best wonen. Je hebt ook alleen maar 2 opties die over hier wonen gaat. Je kan niet zeggen, hé, dikke doei. Wauw, wat een eer. Een uitnodiging voor een exclusief eiland met een special service voor bekendheden. Alleen 1 dingetje. Ik wil niet de enige zijn die die service gebruikt. Kun je bij de VIP manager van het eiland informeren of gewone lui er ook gebruik van mogen maken? Oké. Goedendag. Ja, ik moet natuurlijk zijn huisje plaatsen. Het wordt Ed, jongens. Nou, dan gaan we. 1, 2, 3. Oh, dus even kijken of ik al iets van goud ergens zie verschijnen. Maar nee, we hebben flessenpost. Ah, hier, flessenpost. Wat hebben we gekregen?
Een zen-grafsteen. Heb ik die al? Nee, die had ik nog niet. Zen... graf... Nou, niet een hersen-grafsteen. Herslamp is weg. Zen... grafsteen. Zo. Geleerd. Oh, ik heb geen idee waar ik zijn huisje wil plaatsen. Ik zie allemaal nieuwe beestjes vliegen. Het is natuurlijk nieuwe maand, dus ik krijg er nieuwe beestjes erbij. Ja, zitten. Goed zo. Hallo, hallo. Isabel zei het al in de uitzending vandaag, maar... vandaag hebben we onze eerste gast op de kampeerplek. Als je tijd hebt, of zelfs als je geen tijd hebt, maak dan tijd. En praat met onze gast. En als je de kans vindt, vraag onze gast dan om naar Moots te verhuizen. Ja, het is me gelukt. Wat, echt? Zo snel al? Een nieuw huis bouwen. Op mij kun je rekenen. Eigenlijk had ik die andere moeten aanklikken. Best druk. En dan kijken wat er gebeurt. Maar ja. Je hebt een huisbouwpakket nodig om grond af te zetten voor het huis. Ik zal het je even geven. Oké. Okay. Dus het zit nu in mijn zak. Een huisbouwpakket. Nou, even wat dingetjes doen hier natuurlijk. Hoppatee. Ik mis er 20. Even kijken of er hier altijd iets leuks tussen zit. Die heb ik al besteld. Ja, ik wil dus zakken vullen voor experts. Dan krijg ik volgens mij mijn extra rijtje erbij. Maar ik kom echt 20 tekort. Dus we moeten eens over gaan kijken wat voor dagelijkse taak ik heb. Of maar één taakje te doen en dan heb ik hem al. Dat is wel fijn. Even kijken hoor. Wat hebben we allemaal? En Zelda Fangirl. Dank je voor het volgen. Welkom. Voorwerpen aanpassen. Spullen... kopen. Duiken naar diepzeewezens. Praten met buren. En fruit verkopen. Het zijn niet hele moeilijke dingen. Dat komt wel goed. Dat gaat me wel lukken. Nou, hier loopt er al een. Hallo Sheldon. Ja, hij noemt me dus vitamine K. En daar vroeg hij naar op een moment van... hey, ik heb een leuke bijnaam voor je. Vitamine K, wat vind je ervan? Ik was op dat moment ziek, dus ik vond het eigenlijk wel geinig. Dus dan heb ik het zo gelaten. We hebben met eentje van de buren gesproken. Oh ja, ik moet nog fruit verkopen. Hoor ik nou weer een cadeautje? Nee. Ik vind het soms zo lastig, hè. Als het een winderige dag is. Dan denk ik, hoor ik nou de wind? Of hoor ik nou een cadeautje? Hoeveel fruit moest ik verkopen? 5 stuks. Oh. Oké. Okay. Ik wil ook even kijken wat we in de winkel hebben hier. Nog iets leuks hebben. Ja, hallo, hallo. Welkom Kim. Sorry dat ik zoals gewoonlijk geen tijd heb om te kletsen. Omdat we maar met z'n tweetjes zijn, komen we eigenlijk altijd handen tekort. Je wist dat onze andere zus Label vroeger ook meewerkte toen we de oude winkel nog hadden. Ja, modeontwerper. Stage gelopen bij een beroemde ontwerpster. Doe maar. Oh, geef me gewoon patronen. Elke dag werd er praten en op een gegeven moment ga ik patronen krijgen. Maar op dit moment... Mabel had blijkbaar het ijs van Label opgegeten. Niet waar Kim bij is. Oh...
Je hebt helemaal gelijk. Ja. Oké. Ik zie daar een deur, maar je kan helemaal niet achterlangs. Dat is jammer. Heb je dat nog nooit gehad, Nederlander? Je moet gewoon elke dag met haar praten. In het begin zegt ze dat ik heb geen tijd of ga naar die andere egel. En op een gegeven moment gaat ze steeds meer praten. En dan krijg je patronen van haar. Koninklijke tuniek. Een trenchcoat. Oh, die heb ik eigenlijk wel nodig, want het is bij mij nu langzamerhand gaan regenen. Misschien een blauwe. Dit doet me heel erg denken. Ik zal even de dingen uitdoen. Oh, dat andere shirt zie je er ook niet. Dat rokje doet me heel erg denken aan eentje die in een Moschino pack zit. Of zou ik ze voor zo'n traditionele bruine gaan? Nee, we doen wel blauw. Vind ik wel mooier. Die wil ik absoluut niet hebben hoor. Wat hebben we hier? Een worstelaarspak. Jockeyhelm, brilletjes, slaapmaskers, felgekleurde panties. Kunnen ook een eend zijn. Allemaal sokken. Nog meer sokken. Instappers. Oeh, leuke gimpjes. Nou, laten we hier dan ook blauw doen. Want mocht het een regenachtige dag zijn, hoef ik eigenlijk alleen nog maar zelf een broek onderuit te kiezen. En dan hebben we een matchy pakje te pakken. Ja, doei. We hopen je snel weer te zien. Ik moet ook nog steeds zoeken waar de gouden straal is van... Hoe heet het? Van de geldboom. Is het hier toevallig ergens? Nee. Jammer, jammer. Hier toevallig ergens? Geef me goud. Och, kom ik hier niet doorheen. Laat me erdoor. Even de dagelijkse dingen. Ik heb altijd zo'n ding van, ja, ik wil mijn flessenpost vinden. Ik wil de geldboom vinden. Ik ga de winkel altijd even in. En de kledingwinkel altijd even in. Want hier ook. Even vragen. Wat is de dagtopper? Boomstam, leunstoel en een houten tafelspiegel. Wat betaal je voor knollen? Zo, dikke prut. Jeetje. Nou, ik ben blij dat ik het van de week dan ergens anders heb mogen verkopen, want dit gaat niet lekker. 40 klingels. Ja, ik wil fruit verkopen. Zo. Ja hoor. Kijk, daar zat ik op te wachten. Want, hoppatee. Nou zit ik boven de 8000. Bloemenwater geven, oké. Kan ik een extra rijtje fixen? Komt maar. Het frustreert me nu al dat die laadschermen best wel lang duren. Terwijl mijn eiland is nog praktisch leeg. Ik heb nog niet eens sterren voor me. Ik weet nog niet eens hoeveel sterren mijn eiland is. Want toen ik laatst bij Isabelle dat wilde gaan vragen, toen was die optie er nog niet. Oh, ik moet het huisje trouwens nog neerzetten. Ik wil deze. Yes. Zo, opeens vet weinig noekmaals. Mijn bestelling is afgedrukt. Juist, dit is volkomen logisch. Oké. Fijn. Oh, heerlijk. Extra rij erbij. Waar ga ik dat huisje droppen? Ik heb er hier... Oh, er zit eentje te rennen op het strand. Oh, jij wordt nog niet gesproken. Hallo, Doc. Hoe is het ermee? Heb je nog nieuws? Alweer een fijne dag op Moots, ouwe reus. En bedankt, hè. Ik vind sommige... Ja, hoe noemen ze dat? Van die,
van die spreektermen of zo die villagers hebben, denk ik, moet dat. Nou, hier past er waarschijnlijk... Nou, ik weet niet of het hiernaast nog eentje past. Hier zou nog wel passen. Ja, ik weet alleen. Ik heb geen idee. Waar moet ik jou laten? Waar? Ik heb namelijk heel veel op het strand geplaatst. Dat als ik eenmaal 3 sterren heb, dat ik dan gewoon lekker kan gaan terraformen. Maar dat heb ik op dit moment natuurlijk nog niet. Ik heb ook maar 1 brug. Ik wil gewoon niet al te veel op het land. Maar je hebt volgens mij minstens 8 villagers nodig. Voordat het spel je laat 3 sterren laat halen natuurlijk. Dus ik kan op zich bij die 3 startershuisjes nog eentje ernaast zetten. Dan zit ik op 6 villagers. En dan later kijken of ik nog 2 op het strand kwijt kan. Dus dan zetten we die gewoon hier op het rijtje. Zo. Die weg. Zo, ik hak even door die vlinder heen. Door die vlinder. Volgens mij heb ik die trouwens nog niet. Die komt me niet bekend voor. Oh, ik zie ook mijn gouden straal. Wat ben jij? Ja, die had ik nog niet. Een monarchvlinder. Top. Jij komt hier onder in het hoekje. Kijk, die witte heb ik wel al. Koolwitje. Nou, jij eruit. Zo, en ik weet dat je ook meteen het huisje kan plaatsen. Maar op deze manier levert het me nog hout op. Zo, weg. Weg. Ja, dank je. Ik ben net gewoon langs gelopen. Heb ik het gewoon niet gezien. Oké, 1000 klingels. Terug de grond in. Boompje eruit. Zo. Oké. Ja, ik heb best wel wat ruimte tussen die huisjes. Hier plaatsen. Staat hij nou gelijk? Ik stel het me voor. Nog eens nadenken. Volgens mij, ik heb het idee dat hij er eentje verder naar achter staat dan de rest. Maar ik weet het niet zeker. Want dit is dan 1, 2, 3 en dan is dat 4. Dus dan nog een stukje naar achter. Zo gaan staan. Ja, ik heb ook hier last van het syndroom van symmetrie hoor. Zal ik dit doen? Stel het me voor. Ik vind het jammer dat je de hekjes te zien krijgt en niet het daadwerkelijke huisje. Oh, wat vind ik dit lastig. Nou, weet je, doe maar gewoon. Ik weet het niet. Je hebt een plek voor een toekomstige huis uitgekozen. Ja, ik heb het idee dat hij er toch één naar achter had gemoeten. Het is toch geen permanente plek. Het is alleen maar omdat ik... Als ik eenmaal 3 sterren heb gehaald... Wil ik dus vooral bij het stadhuis gaan beginnen met terraformen. Want ik heb... ik wil dan weer online inspiratieplaatjes gaan opzoeken. Met wat ik mooi vind. Misschien dingen gaan nabouwen. Of misschien plaatjes gebruiken voor inspiratie. Maar ja... ik heb dus al eentje van het stadhuis gevonden. Waarbij ik een klein stukje van de zijkant hier kon zien. En een klein stukje van de achterkant. En dat wil ik dan gaan nabouwen. En dan wil ik daarna gaan bedenken hoe ik het er omheen ga doen. Dus ik wil vooral zorgen dat dit hele gebied om het stadhuis gewoon vrij is. Dat ik daar kan maken wat ik wil. En op mijn vorige eiland had ik aan de linkerkant van het stadhuis natuurlijk een verhoging dat je langs kon lopen. En ik denk dat ik dat weer wil gaan doen. Ik heb een plek gevonden. Dat is goed om te horen. We willen onze klant niet laten wachten, dus ik zal als de gesmeerde bliksem met de bouw beginnen.
Onze nieuwe vrienden moeten hier natuurlijk zo snel mogelijk een leven kunnen opbouwen. Dat zet me aan het denken. We kunnen niet voorspellen wanneer iemand hierheen wil verhuizen. En om elke keer hals over kop een stuk grond te zoeken is ook geen slimme manier van zaken doen. Om de infrastructuur te verbeteren moeten we stukken grond van tevoren afzetten en te koop zetten. Ik moet een klein bedrag in rekening brengen, maar als we een koper vinden verdien je miles. Ik hoop dat ik op je kan blijven rekenen. Ja jongens, dit betekent dat we binnenkort in september weer een huntstreampje gaan doen. Hè? En dan kunnen jullie in Discord weer een voorspelling achterlaten. Oh. Namiddag, ik was even een bril kopen. Spoiler, het is geen molenbril geworden. Niet! Kimpul hart, kimpul groet, kimpul molenbril, kimpul... Dat is weer een beetje jammer, Bianca. Maar je hebt hem zondag wel opgehad. Wat vond je er eigenlijk van? Je hebt hem natuurlijk even gedragen. En een kleurtje voor een vlaggetje. Welke kleur wil jij? Jammer hè, maar ze hadden hem niet. Als het goed is, zit hij weer keurig in de mand. Hij zit weer keurig in de mand. En deze, die 11 maanden bij Jill lag... Die heb ik ook weer keurig terug. Ga je echt de kleur vragen? Nee, dat is een domme vraag. Je merkt, ik ben er even uit geweest. Jouw gele vlaggetje met een 17. Zo, je zit erbij. Maar over brillen gesproken, deze die je nu op hebt is ook heel tof. Ja, Dagmar heeft hem gedraaid. Dagmar kocht verkleedpartijtje al toen we nog in het startscherm van de stream zaten. Die had er zoveel zin in. Maar is wel leuk, want mijn laatste It Takes Two date met Dagmar was midden juli. Dus dit was wel even een mooie herinnering dat we weer een nieuwe It Takes Two date moeten plannen. Onze de love brill. Maar welkom. We zijn lekker bezig met Animal Crossing. Mijn eerste kampeerder is Ed geworden. En daar ben ik een stuk blijer mee dan... Met Tex op mijn vorige eiland. Hij heeft ook echt een huisje met een bed en een bank en een haartje en zo. Dus ja, dat is helemaal top. Ik wil wel even kijken of het al mogelijk is om mijn sterrenstatus te vragen. Hoe kan ik je vandaag van dienst zijn? Nee, niks. Ik kan eilandlied veranderen. Ik kan mijn eilandvlag veranderen. Ik kan de bewoners spreken of alles is in orde. Maar ik kan nog niet vragen hoeveel sterren mijn eiland heeft. Dat vind ik wel jammer. Kan ik bij jou nog wat doen? Even kijken. Ceremonie over mijn huis, eilandinrichting. Wat kan ik doen? Als we hier meer bewoners krijgen, denk ik dat het eiland steeds bekender zal worden. We moeten zorgen dat iedereen die naar Moot komt versteld staat van ons eiland. Ik wil je vragen om wat werk te doen. Onkruidwieden, bloemenplanten of buitendecoraties plaatsen. Het zou ons eiland enorm helpen en vergeet niet wat ik zei over de infrastructuur. Ja, we gaan dus binnenkort weer hunten. Feestvlaggetjes, zedersaaiing, kartonnen doos, onderdeel. Oké, nou dit was hier alweer. Maar ja, ik heb Ed voorlopig... Hier maar bij geplant. Alleen volgens mij heb ik het huisje net eentje te ver naar voren gezet. Ach. Wat kunnen we doen? Ik moet nog stenen scheppen, slaan trouwens. Bloemetjes water geven. Ik kan mijn buur... Oh, er is vast wel een villetje ergens aan DIY'en. Jij bent niet thuis. Jij bent wel thuis. Even kijken. Dan hebben we ook meteen die weer gesproken. Ja, nou. We hebben meteen het eerste huisje waarbij we naar binnen lopen. Die is een DIY aan het doen. Oh ja, zij noemt me nu ook vitamine K. Ik zat er echt niet bij met mijn hoofd. Wat doe je daar? Kersenparaplu. Oh, die vind ik leuk. Ja, die wil ik leren. Die vind ik oprecht leuk. Ik ben de eerste modeontwerpster. Doe het zelf, guru popster ooit. Kersen, paraplu. Oké, even kijken. Zo. Ook even bijgewerkt in de app. Woehoe! Top. En weer puntjes erbij. Ja, hallo, ik heb net al 2 bomen omgehakt. Godzakken. Daar word ik altijd niet goed van, hè. Dat je dan net zo'n opdracht krijgt nadat je iets al hebt gedaan. Ik had zo flauw.
We kunnen trouwens wel even duiken, want het is stenen schoppen, oh god. Het is natuurlijk een nieuwe maand, dus er zijn wat nieuwe dingen op te duiken voor mij. Ga gewoon met die mooie schoenen en die hoed. Kan me niks schelen. Oh nee. Nou, ik ging toch duiken. Ik vind dit de stomste gast om op mijn eiland te hebben. Wat ik trouwens wel leuk vind aan die app. Je kan dus zeg maar invoeren welke gasten op welke dagen zijn langsgekomen. En het is gewoon echt druk geweest bij mij deze week. Ik had op maandag Kix, op dinsdag Sahara, op woensdag Leaf, donderdag Flik. En nu op vrijdag Donald Duck blauw of rood. Maar elke dag visite. Alleen, ja, ik vind deze twee de minst leuke visite die je kan krijgen op een dag. Ja. Dutjes zijn zeker heilig, maar word eens wakker. Word wakker. Joehoe. Oh ja, daar komt ie. Oh, hij gaat zich nog voorstellen, want hij is voor het eerst. Ik heb die blauwe donut wel een paar keer gehad. Ik vind het zo irritant lezen ook trouwens. Welke schurfterige schoopbejak is er met mijn appeltaart vandoor gegaan? Volgens mij heb je sowieso elke dag visite door de week, toch? En dan zaterdag KK en zondag die snotten wel. Ik heb volgens mij niet altijd elke dag visite gehad. Of ik ben ze niet tegengekomen. Ik weet het niet. Meer. Ja. Ja, die ben ik kwijt. Dat klopt. Waarom ben je er elke keer nog verbaasd over? Ja. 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 Door. Ja. Door. Ja, ik help wel. Ja, door. Ja, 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 ja. Ik ga het niet eens meer lezen. Ik vind het ook best irritant om te doen, maar ze sturen wel vaak leuke items. Nou ja, niet altijd. Ik kreeg één keer een samurai kapsel. Dit ding lag je trouwens omdat mijn opslag toen vol was. Nou, daar gaan we. Ik wilde toch gaan duiken, dus ik had het duikpakje al aan. Heel leuk, maar ook met die schoenen en die hoed erbij. Even kijken wat we allemaal gaan vinden. Als eerste hebben we een mantelschelp. Nou, we zien ook meteen Pascal. Krijgen we wel weer, dat vind ik leuk, van die overpeinzingen of zo. Ja, die mag je hebben als je lift. Ik durf nooit te klikken op nee, ik hou hem. Want ik ben dan bang dat hij dan echt meteen wegzwemt en dat je hem niet meer tegenkomt. Ik heb nog geen sterren, want ik kan het nog niet vragen, Soft. En Ed zat op mijn kampeerplek. Komt-ie hoor, de overpeinzing. Wat was er eerst, de vis of het vissenei? Krijgen we de hele kip-en-ei-discussie weer. Man, man, man. Maar dit is toch geen overpeinzing? Oké. Als jij weggaat, want ik zie daarachter ook alweer belletjes. Ik blijf. De allereerste keer dat ik met Pascal te maken kreeg, kreeg ik de overpeinzing dat de hoofdstukken uit een boek zijn eigenlijk spoilers. En dat was de allereerste die ik van hem kreeg. En dat ben ik nooit vergeten, want ik dacht ook, eigenlijk heeft hij gelijk. Ik vond het zo grappig. Waar is dat beest heen? Hier. Griffelzee-egel. Het ziet eruit als een steen met krijtjes erop geplakt. Nou, wat hebben we hier? Die ligt aardig stil. Hé, hey, daar is de telefoon. Breng hem maar snel. Ja, dag. Ik ga eerst even verder duiken. Het is goed met hem, maar wacht maar. Ik moest ook wachten op hem. Ik weet nog de eerste keer trouwens. Ik had hem toen op mijn vorige eiland. Toen ik voor de eerste keer die blauwe Donald kreeg. Dat ik met hem praatte en hij ging slapen. Dat ik dacht, oké, dan niet. Totdat ik van anderen hoorde. Ja, maar je moet tegen hem blijven praten en praten en praten. Totdat hij wakker wordt. Even kijken, hoppatee. Die hebben we ook binnen. Ja, ik dacht echt, oké. Hij wordt niet wakker. Je kan niet met hem praten. Net als met Sable, zeg maar, in Mabel's. Of Abels. Hoi joh. Goedemorgen. Goedemiddag.
Oké, okay, belletjes. Geef me belletjes. Belletjes, belletjes. Oh, daar. En we hebben... een tulbandschelp. Krijg ik ook nog iets wat ik niet heb? Ik wil iets wat we nog niet hebben. Tu-tu-du-tu-du. Belletjes. Daar. Nou, het werkt wel. Oké. Zwem maar heen. Pak hem. Een Japanse blauwe krab. Oh, er zit daar een vis. Ben ik toevallig in de buurt van het... hoe heet dat? Ja. Ik heb bijna nooit een vis bij dat dek. Ik moet even het water uit. Even eromheen, dat die vis niet er vandoor gaat. Zo. Oh, heerlijk die extra rij met spullen. Je gaat weer terug naar je plekje daar. Zo. Hengel. Daar komen bijna alleen maar vissen als je aas gooit. Ja, daarom. Dus ik denk als er dan nu een vis is zonder dat ik aas gooi, dan gaan we er gebruik van maken ook. Ja, dat is te dichtbij. Ja, ik speel gewoon liever in Nederlands helemaal. Omdat ik ook in het Nederlands stream. Vind ik dat ook praktischer. Oeh. Nou, dit was niet echt... Ik had gehoopt op iets spannends en op iets nieuws. Oh, ik kan het nu op de kaart ook zien. Dat ik heb dat huisje echt één tegel te ver naar voren getrokken. Dat is wel jammer. Ach ja, het staat daar niet voor eeuwig. Even kijken, wat voor dagelijkse taken moeten we nog meer doen? Want ik wil wel even noekmaals verzamelen. Oh ja, ik moest aanpassingen doen. Dan wil ik eigenlijk wel even... Nou ja, ik wilde een kraampje kopen, maar die heb ik nog niet. Dit kost ook weer nogmaals dingen. Geef Klingons uit door spullen te kopen. Maar ik heb toch... Heb ik iets gekocht al? Ik moet even die telefoon nog bij hem inleveren. Ja, kapitein! Dat is mijn marifoon, alsjeblieft. Pirouetje en dan... Tada! Zit er ook een vette vis? Ja. Even doorpraten jij. Huppatee. Boeit me niet dat je een sms'je stuurt. Ja, ik heb je leven gered. Je leven helemaal niet gered, want je lag op het strand te pitten. Ik hoor weer een cadeautje. Oh, ik heb een parel. Oh, die heb ik natuurlijk van... hoe heet die? Pascal gekregen. Ja, zoals Martine laatst zei, dit is niet bepaald hoezee meer. Ja, echt. Ik zag het haar zeggen in Discord. Oh, cadeautje gaat er vandoor. Nee. Jongen, jongen. Maar zoals Martine laatst in Discord zei, het is niet meer hoezee. Na 20 keer ben je wel een beetje klaar. Het is zeepaars. Deze heeft een vin. Ja. Oh, nee, ik was te laat. Nee. Ik klikte op het knopje. Ik klikte op het knopje. Heb je jou nog niet gesproken vandaag? Ook even bij jou praten.
Alweer ziek. Oké. Hij was twee... Twee, drie weken geleden was ik ziek. Maar was hij ook ziek. En toen vond ik het zo stom. Want ik denk, ja, voor jou kan ik nu naar die winkel lopen en medicijnen kopen. Maar ik zit hier nog te lijden op de bank. Oh, er liggen hier pompoenen voor. Ja, flink is echt de weerstand. Het heeft gisteren voor het eerst gericht op mijn eiland. Nu al ziek. Oké, ik wil trouwens ook even kijken. Bruine bakstenen wand. Boeketlambicering. Het is dat allemaal niet echt. Een scheepsdekvloer. Nee, oké. Een medicijn. Nou, eentje is genoeg hoor. Ik was laatst gepakt door een wesp en toen dacht ik, ik heb toch een zonnebril op. Ik ga de moeite niet doen. Je zag toch niks. Bianca zegt, het regent bij mij ook echt bijna nooit vanmiddag ineens. Maar ja, toen moest ik weg. Wel jammer, want één vis en één insect dat ik nog moest, komt alleen met regen. Ja, dat wist ik dus niet eens. Ik hoorde dat laatst. Dat iemand dat in Discord zei dat je dus bepaalde beesten alleen met regen kreeg. Toen dacht ik, oh, daar heb ik eigenlijk nooit over nagedacht. Deze verkeerde huis. Hier zijn we al geweest. En weer omdraaien. We moeten hier zijn. Arm beest. Neem dit medicijn. Ook gewoon zeggen beterschap en dan met het medicijn weer de deur uitlopen. Wauw, weet je het zeker? Daar zeg ik geen nee tegen. Alsjeblieft. Oh, we krijgen nog kleding. Een net overhemd. Oh, gewoon simpel wit overhemd. Oké. Okay. Prima. Kan altijd wel een keer van pas komen. Ik moet mijn geldboom nog even dumpen. Oh ja, die stenen. Ik ben vandaag echt lekker van de hak op de tak, hè, met die Animal Crossing hier. Nou, daar gaan we. Goed staan. Dat is niet goed staan. Even kijken, ja, sommige vang je ook alleen op specifieke plekken. Of bij de pier, of alleen in rivieren. Of op de klifttop, of bij de riviereinde of zo. Ook met insecten bijvoorbeeld, alleen op boomstronken. Ja, sinds ik die app heb, ben ik veel beter geïnformeerd. Want er staat er inderdaad bij ook welke tijden je een bepaald insect kan vinden. Welke locatie. Oh. Scheidschep. Nou ja, ik heb wel meteen klingels om een nieuwe te kopen. En ik ben eindelijk blij met mijn grote winkel dan. Want die kleine winkel, daar kon je alleen maar van dat slechte gereedschap mee kopen. Hier kom ik niet doorheen. En nu kan ik ook goed gereedschap kopen. Ik heb veel beter gereedschap die langer meegaat. Want ik heb gewoon geen zin meer om elke keer gereedschap te maken. Je hebt de grote winkel. Ja, sinds gisteren hoor. Hij was eergisteren. Wat was het? Ja, eergisteren stond hij dus in de verbouwmodus. En sinds gisteren heb ik de grote winkel. Maar ik ben natuurlijk ook wat eerder begonnen dan jullie allemaal. Want jullie zijn allemaal met Jill tegelijkertijd opnieuw begonnen. En ik was toen Dagmar hier was opnieuw begonnen. Dus ik loop volgens mij 1 weekje of zo, 1,5 week voor. Op dit soort dingen dan, hè. Want jullie lopen weer gigantisch voor op hoe ver jullie al zijn. Omdat ik het heel rustig aan doe. Nou, ga eens goed staan.
Ja. Ja, die winkel heeft inderdaad een bepaald aantal dagen. Zo. Even wisselen. Oké, dit is mijn enige vijvertje op heel het eiland. Het enige kak is dat die vissen zich 500 keer omdraaien. Dus het is heel moeilijk om hier één te vangen. Zie je, dat bedoel ik. Je gooit hem en het beest draait zich gewoon om. Hier vind ik dus alleen de vissen die zich in een vijver plaatsvinden. Maar ik haat deze vijver. Kijk, ik loop nu naar deze kant en het stomme beest draait zich alweer om. Ik ben sowieso niet goed in vissen. Stukje naar achter nog. Draaien. Nee! Scheidvis. Nou! Hallo! Oké, nu moet hij. Nee! Nu moet hij. Het beest doet het gewoon expres. Ah, ik heb hem. Oh, die had ik al. Kei goed van je. Dit soort vissen zijn zo irritant te vangen. Ik denk een karper. Nou, dat was dus een kei, man. We kunnen wel even langs het water lopen om te kijken of ik wat nieuwe... Oh, ja, ik wist het. Ik dacht al, ik hoor iets. Ballonnetje. En het is een stofzuiger. Welke? Oh, zo'n ouderwetse lelijke. Niet eens zo'n mooie nieuwe. Oké. Ik zal trouwens even mijn huisje laten zien, want er is weer een kleine update erbij gekomen. Ik doe niet de hele tijd mijn huisje direct upgraden. Maar elke keer als mijn opslag vol zit, dat ik denk, oké, nu ga ik upgraden. Deze staat hier omdat mijn opslag vol zat. Dus die mag in de opslag. Ja, sorry, met die stofzuiger kan ik ook in de opslag doen. Al die beesten mogen... Nee, die moet ik naar het museum. Die mag weg, want die vond ik lelijk. Die is voor CJ... Zo. Ik vind het wel jammer dat je de onderwaterwezens en zo, dat je die niet ook kan inleveren bij een bepaalde villager die langs kan komen. Die moet je gewoon in de winkel verkopen. Dan is het een grondspotje. En dan hebben we een parel. En ik heb de paraplu niet meer nodig vandaag. Nou ja, dit... Oeh, nee. Opslag. Oké, nou dit is dus nu nog steeds het binnenkomstkamer. Want ik weet nog niet zo goed wat ik ermee wil gaan doen. Dan gaan we hier naar links. Dat is net als in mijn vorige huisje, is het de slaapkamer. Daar heb ik op dit moment een hele jungle muur zitten. Omdat ik heb nog niet genoeg muren. En vorige keer was ik constant elke dag in de winkel aan het kijken voor nieuwe muren. En daar ben ik nu veel minder mee bezig. Ik wil nog een beetje ook voor kamers meer inspiratie gaan opdoen online. Met wat je er allemaal mee kan. Want als ik soms op van die droomeilanden kom, dat ik dan... hele toffe kamers zie. En ik altijd het heel burgerlijk. Gewoon een keurige slaapkamer met een normaal behang en zo. Dus ik wil daar wel wat meer in gaan experimenteren. Ja, het is zeker een tof behang. Het enige wat ik wel mis, is je hebt hier geen raam. Met sommige behangen en zo, heb je geen raam. Even kijken of dit een DIY was. Ik weet wel dat ik er één had. Ja, dit is een DIY. Jungle wand. Onkruidhout, hardhout, zachthout. En ik heb die in de badkamer liggen.
Maar ja, dat mis ik een beetje. Want ik had ook laatst een zwarte halwand gekocht in de winkel. Waarvan ik dacht, oh, dat is misschien wel mooi voor de entreekamer. Zat er dus ook geen ramen in. Dat ik denk, ja. Dus dan heb ik deze maar weer teruggehangen, want hier heb je wel gewoon raampjes. Oké, nou dan hebben we hierachter, heb ik op dit moment de badkamer gedaan. Ik had op mijn vorige huis de keuken. Nu heb ik hier de badkamer. En Martino, dankjewel voor het volgen. Die douche heb ik gisteren bijgekregen. Die vind ik heel tof. Hij doet het ook echt. Dit is toch leuk. Die heb ik op mijn vorige eiland helemaal nooit gehad. Alleen twijfel ik of ik misschien niet toch de keuken weer hier wil gaan doen. En de badkamer aan de zijkant. Want ik heb het nu omgedraaid. Ik had dus eerst mijn keuken aan de achterkant. En dan de badkamer aan de rechterzijkant. Maar het viel me dus van de week op dat de kamer aan de achterkant heeft zowel links als rechts een raam. Maar de kamers aan de zijkant hebben dat niet. Die hebben gewoon alleen aan de zijkant een raam. Kijk, want aan deze kant is natuurlijk de ruimte, hè? Dat je naar de andere kant kan. Dus je hebt hier maar één raam en voor en achter voor de rest niks. Ik zag een custom design van een doucheputje wat je eronder zou kunnen leggen. Ja, ik heb ook gezien dat je van die matten... Ik zou eventueel ook een soort van mat kunnen neerleggen. Die lijkt op een soort van houten pallet of zo. Daar zat ik ook nog aan te denken. Maar ja, ik vind één raampje vind ik logischer voor een badkamer dan voor een keuken. Dus ik twijfel nog of ik ze toch weer ga omwisselen. En deze kamer is op dit moment leeg, want ik weet niet zo goed wat ik ermee moet. De muur is heel heftig. Maar dat is mijn huisje op dit moment. Zo die geldboom nou maar eindelijk even planten, want dat heb ik nog steeds niet gedaan. Heb ik trouwens... Nee, geen kunst. Ik weet trouwens niet of je meerdere villagers op bezoek kan hebben. Want ik had natuurlijk wel een keer zowel Celeste als Leaf op mijn eiland. Maar Celeste loopt natuurlijk maar een paar uurtjes rond. Maar ik weet niet of je bijvoorbeeld... Die gast van die Red die de kunst komt doen. Of je die kan hebben. En tegelijkertijd ook iemand anders. Vlindertje, vlindertje. Vlindertje, vlindertje. Een koningin, een page of page. Daar zit iets. Hey, ik wil je hebben. Waar ben je nou? Is hij weg? Of zit hij achter de boom? Volgens mij kan dat wel. En hoi, welkom Bernice. Ja, dat zou wel leuk zijn. Omdat je hebt natuurlijk bepaalde villagers die staan op een plein. Zoals een Leaf staat op een plein. Maar een Red die zit natuurlijk gewoon achterin op zijn strandje. Ja, Celeste en Wisp zijn extra. Oh, dus dat zijn de enigen die niet echt officieel meetellen. Maar voor de rest kan je er dus maar eentje per dag. Oké. Beestjes. Ik hoor ergens een beestje. Daar. Och, ik haat insecten vangen. Je moet er veel meer naar zoeken dan vis of zo. Nee, die heb ik ook nog niet. Een krekel. Top. Ook voor het museum. Ja, jou ook nog niet gesproken. Hoi kat. Nee. Dat was niet de bedoeling. Ik wilde alleen maar met je praten. Tijd om te babbelen. Het ligt vast aan het weer, maar kanonnen beter dan dit. Ik me nu voel, kan haast niet. Prachtig. Oh, die heb ik ook nog niet. Zo, hallo. Lekker scheef. Ja, nu heb ik hem wel. Oh, een belkrekel. Oh, die had ik wel al. De belkrekel. Oh. Ben je soms ook zo verdrietig dat je wel kan janken? Als je je zo voelt, moet je je emoties niet inhouden. Huil gerust. Gooi het eruit, oké? We gaan dus weer een emotie krijgen. Moet ik even zoeken op mijn telefoon. Reacties. Het kan fijn zijn om uit te huilen of je nu verdrietig bent of niet. Huilen, huilen, huilen. Huilen, huilen.
Die staat niet op alfabetische volgorde. Zo frustrerend in die app. En je hebt daar ook geen zoekfunctie voor. Ja, huilen gevonden. Zo, aangevinkt. Helemaal blij. Jee, ik heb geleerd om te huilen. Wat een tranenvloed. Hoor iemand rennen hier? Oh, hier. Wat een leukert is Doc. Ja, hè? Waar is hij? Waar zag ik hem nou? Ik ben hem kwijt. Ik weet niet meer waar je hem zag. Oh, daar. Met zijn boekje... Oh. Die ogen. Zo van, oh, ik word bekeken. En thanks voor de clipjes, Bianca. Oh, heerlijk. Ze zit alleen zo, wat? Kijk, daar gaan ze weer. Ja, ik ben wel blij. Hij zit nu in het startershuisje en uiteindelijk... Hij heeft op zich niet een heel verkeerd startershuisje, hoor. Maar ik denk toch dat ik het leuker vind om villertjes in een eigen huisje te hebben. En ik vind het niet erg om Doc te hebben. Hij mag voorlopig nog wel verblijven, maar uiteindelijk zal ik hem wel weg laten gaan voor iemand anders. Maar dit is, ja, dit is zeker geen slecht ding. Er loopt er hier eentje met een donut. Deze zijn ook niet per se heel slecht. Oeh, jou ook nog niet. Godzakken. Godzakken. Nee. Nee. Ja! Goed zo. Een rode libel. Je zou er haast een kleur van krijgen. Oh, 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 oh. Ook nog een visje hier. Ja! Ik had niet verwacht dat hij meteen in de eerste... Oh! Meteen in de eerste keer al zou happen. Oké. Okay. Ik wil wel even weer een Nookmals ticket bij elkaar sparen. Ik zit op 1300. Bloemetjes water geven kan ik doen. Oh, nog één insect vangen. En, wat was die laatste? Want sowieso moest ik weer onkruid weghalen. Ik doe dat eigenlijk alleen als deze taak er staat of als liefde er is. Dus ik heb nog heel veel onkruid op mijn eiland staan bij de achterste gedeeltes. Dan elke keer als ik dan deze taak krijg, dan pluk ik er weer 20. Of als lief er is, dan pluk ik er weer een zooitje. Dus daar kunnen ze ook over doen. Oh, hier is ook nog een vis. Maar ook nog even één insect erbij vangen. Wat is jullie favoriete bewoner? Die heb ik dus nog niet. Ik heb nog niet per se een bepaalde dreamy. Ik hoop er wel nu met dit nieuwe eiland erachter te gaan komen... Ik wil sowieso wel wat vaker een kat. Want op mijn vorige eiland heb ik maar één keer volgens mij... Oh, kak. Drukte te vroeg. Op mijn vorige eiland heb ik volgens mij maar één keer een kat gehad. Ja, beest. Ik heb jou al, maar... Ik hoef hem... Oh, daar is er ook een. Die is makkelijker te vangen, denk ik. Hoppatee. Een veldspringhaan. Een echte spring in het veld. Yes. Bianca heeft er twee. Tia en Klaus. Tia is cute, ja. Vind jij Klaus leuk? Dat is toch die grote beer? Of heb ik nou een verkeerde in mijn hoofd? Even zoeken. Animal Crossing Klaus. Nee, ik wil geen advertentie weg. Waarom vind jij die leuk? Leg het eens uit. Ik vind sowieso de beren al niet leuk hoor. Ik vind ze zo groot en lomp. Vergeleken met die andere villagers. Ze zijn zo groot. Het huisje is wel op zich leuk. Dit minder. Dit is gewoon een badkamer. Daar hou ik niet zo van. Het is helemaal niet knus, een badkamer. Ik heb een keer als autofill gekregen en daar was ik toen niet zo blij mee. Maar toen ik hem eenmaal had, was ik er zo blij mee. Zijn dialogen zijn super leuk. Ik vind hem eigenlijk steeds leuker worden. Oké. Okay. Ja, het is niet mijn keuze.
Je hebt een zwak voor hem. Nee, ik ben nog een beetje aan het ontdekken welke villagers ik leuk... Ja, welke ik wil hebben en wat echt mijn dreamy is. Ik heb er nog niet eentje waarvan ik echt denk, oh, die wil ik per se hebben. Oké, we gaan even wat onkruid wegpakken. Hoor ik nou een cadeautje? Ik haat het als het waait. Ja, ik zie het. En Naomi, de favoriete bewoner is Goldie. Ga ik ook zo even opzoeken. Ik wil eerst mijn cadeautje pakken. Want die naam zegt me ook niks. En we hebben gekregen... een berg bladeren. Oeh. Kende ik die al? Ga eens leren. Dat is wel handig, want het is natuurlijk herfst. Berg bladeren. Hoppatee. Dat vind ik top. Want als het straks herfst wordt, dan kan ik die heel goed gebruiken. Goldie is zo cute, is een hond. Oké, ik ga even kijken. Goldie. Oh, die is wel leuk. Catchphrase woef. En het huisje. Oh, Bianca, vind je wel leuk? Geel dak. En de binnenkant. Ja, ik hou niet zo van die... hoe heet dat? Hoe heet die stijl? Ik vergeet het elke keer. Ik hou niet zo van die meubels. Die blokken. Die blokmeubels. Maar ik vind dit wel een leuker huisje dan Klaus. Ja. Oké, onkruid. Het is wel een klus huisje, maar ik snap wat je bedoelt. Ja, ik vind die blokkenmeubels zo lomp of zo groot. Heb ik jou al? Waar ging je heen daar? Waar ben je? Nou! Verdomme! Ja, nu heb ik je. Een rijstsprinkhaan, die had ik dus ook al. Nou, we nemen jou even mee. Een fossiel. Wat een verrassing. Fijn weekend, Bianca. Tot de volgende keer. Oké. Doorgaan. Ja, ik heb alles. Top. Ja, ik vind het wel heel tof dat... Aan de ene kant vind ik het jammer dat voor mij nu de zomer eigenlijk al een beetje voorbij aan het gaan is. Want ik zie al dat het gras is niet meer zo mooi groen als eerst. En dat als ik straks eenmaal begin met terraformen dat het echt herfst is. Maar aan de andere kant, ik wil voor mijn eiland echt zo'n heel erg landelijk thema. En daar past de herfst wel het beste bij. Oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ik ruim heel langzaam mijn eiland op. Elke keer, als er een opdracht is, pluk ik er weer een paar. Oh, ik moest de trap nog een keer gebruiken. Oh, ik moest ook bloemenwater geven. En dit is volgens mij mijn enige roze op het eiland. Zo, dat zijn er 2, 3, 4. Vijf.
6. 7. En 8. Hoppatee. Yes! Heb ik nou genoeg? Ik denk het niet. Nee, ik krijg 100. Maar die kunnen we verkopen. Weer 100 erbij. Blijkbaar moet ik weer een fruitboom laten groeien. Mijn eiland staat toch vol met bomen, joh. Zo. Oeh, vis. Ik wilde bijna mijn polstok pakken, maar we hebben hier vis. Komt u maar. Komt u maar. Nee, verdorie. Ik verwacht ze nooit bij de eerste of de tweede al. En dan ben ik dus heel vaak te laat. Ik weet niet of jullie dat kennen. Weet je, ik moest een fruitboom laten groeien. Zo. Soms is het zo makkelijk om aan extra puntjes te komen. Hier, 1730. Nog even en ik kan een Nookmals ticket uitprinten. Ik moet die 10 keer hout hakken. Nou, hout is altijd natuurlijk mooi meegenomen. Aangezien ik geen zin heb om al die bomen te checken of wespen, pak ik wel de fruitbomen. Ik doe eigenlijk het liefst hout hakken. Als ik bijvoorbeeld mensen te gast heb op mijn eiland. Omdat je dan sowieso geen last hebt van wespen. En Naomi, ik ben niet zo goed in vissen vangen. Ik ben altijd te vroeg. Ja, ik ben dus heel vaak te laat. Of dan zit ik niet op te letten. En dan klik ik terwijl die vis alleen maar aan het aas zit te snuffelen, zeg maar. En niet te happen. Maar ik denk dat was niet het goede moment om te klikken. Maar waar ik het meest slecht in ben met vissen... is om mijn hengel de juiste plek in het water te gooien. Dan ben ik weer naast. En dan zit ik op de vis. Dan zit ik achter de vis. Oké, fruitboom. Daar. Top. Ik wil gewoon nog een extra noemalswom. Dat is een beetje wat ik eigenlijk elke dag aan doen ben. Vooral deze dagelijkse taakjes. Nog 120. Nou, we gaan die verkopen. Verkopen een dagtopper. Oh, wat was de dagtopper ook weer? Of schelpen. We gaan even 10 schelpen verzamelen. Kijk, 1, 2, 3. Oh, nu zit hij hier. Hij is verplaatst. Het zee is te afleidend. En je vis draait altijd om als je de hengel gooit. Ja, vooral in dat meertje waar ik dus net aan het vissen was. Schijt irritant. Ik word er echt... Het is gewoon frustratie. Ik ga het liefst duiken. Ik vind duiken het makkelijkst. Vissen komt op plek 2 en insecten vind ik het moeilijkst. Hoeveel heb ik er nu eigenlijk? 3, 4, 6. Genoeg. Kijk hier, dit meertje. Dan draait het beest zich altijd weer om. Zo. Oké. Okay. Wat hebben we eigenlijk? Een ouderwets tafeltje, een waterkan en zo'n Japans bed. Nou, die hoeft allemaal niet. Kunnen hier vandaag voor dienst zijn? Ik wil iets verkopen. Nou, laten we even... Hoppatee, schelpen. Neem ook maar wat fruit mee. Al die onderwaterdingen. Dat shirtje wat ik niet zo mooi vond. Het onkruid. Oh, ik heb nog steeds mijn geldboom niet geplant, zie ik. Dat is goed zo. Ja hoor. Prima. Oh, zo heerlijk hè. Ik had deze week dus mijn knollen verkocht. Bij Rosie. En toen had ik een dag later een nieuwe kamer erbij gevraagd voor mijn huis. En ik kon gewoon in één keer mijn hypotheek afbetalen. Heerlijk was dat.
Ja, ik heb net fruit verkocht. Heb ik nog steeds fruit in mijn zak? Ja, oké, terug. Zijn we weer. Hoppatee. Kersen. Ja. Kijk. En vang vissen. Ja, ik ben een beetje klaar met die vissen. Ik heb genoeg gevist vandaag. En Bernie zegt, ik luister altijd naar het geluid als ik een vis vang. Dat helpt bij mij. Ja, soms doe ik dat wel. Maar ik blijf er gewoon bagger in. En insecten vind ik al helemaal lastig. Omdat je soms niet ziet of je schuin slaat of welke kant je precies op staat. Wat wil ik nou doen? Nou, laten we eerst even die verdorie die geldbomen planten. Voordat ik het weer vergeet. Ik stond daar net. Wat ben ik toen gaan doen dan? Oh. Ik heb het gat weggehaald. En daarna ben ik gewoon weer weggelopen. Oké. Ja, ik plant al mijn geldbomen bij elkaar. Want eerst was ik de hele eiland aan het afzoeken van... Oh, waar was het ook alweer? Ik weet het niet meer. Nou, dan wil ik even zo'n noekmaalspon uitprinten. Ik ben benieuwd eigenlijk hoeveel ik er heb. Want ik wil dus aankomende week of over 2 weken... Moet even kijken wanneer. Weer gaan hunten. Dit weekend in ieder geval niet. Maar dan mogen jullie natuurlijk weer in Discord achterlaten welke villertje jullie denken dat ik ga tegenkomen tijdens de hunten. En misschien ook welke villertje ik misschien ga meenemen voor de verdubbelaar. Want dan kan je natuurlijk tickets mee winnen. Niet nogmaals tickets, maar tickets waarvoor je bijvoorbeeld een verkleedpartijtje kan kopen. Hoi Iris, welkom. Hoppatee. Je noekmansbon is afgedrukt. Yes, dankjewel. Nee hoor, het is goed zo. Tja. Ik ben benieuwd, hoeveel heb ik er? Ik moet even terug naar mijn huisje toe. Ja, deze is wel groot. Goed zo. Oh nee, kak! Noob. Kim is een noob in vissen. Ik haat vissen. Ik ben er zo slecht in. Oké. Eventjes kijken. Nou, al die... ja, die mag natuurlijk in de opslag. Die mag in de opslag. Die mag daarheen. Hup. In de opslag. Die mogen allemaal weer naar Flik toe. Een oude band. Geen idee waar ik ermee moet. Maar met dat soort dingen denk ik... Nou, zorg dat ik er sowieso 1 in mijn opslag heb. Voor het geval ik het ooit een keer nodig heb of zo. Ik weet wel dat je bepaalde insecten kan vangen... door bijvoorbeeld zeg maar troep buiten te laten liggen. Oké, hoeveel... Noekmaals heb ik. Oh, 33 jongens. Kijk, de vorige keer dat ik ging hunten op stream, dat we uiteindelijk Doc hebben meegenomen. Toen had ik er 10. Toen heb ik er nog 2 bij kunnen printen. Nu heb ik gewoon al 33. Dus dat wordt wel interessant. Dat als ik weer ga hunten, ik hoop ergens volgende week dan. Kunnen jullie natuurlijk weer suggesties achterlaten met in mijn Discord. Nou, ik voorspel dat deze villager we tegen gaan komen. Heb je een grotere kans mee als het een hunt van 33 is dan als het een hunt van 10 is natuurlijk. Hey, ik speel ook Animal Crossing. Ik speel meerdere spellen. Het staat in mijn panelen. Het is niet alleen maar Sims hier. Even kijken. Is er iets waarvan ik zeg dat kunnen we leuk buiten neerzetten? Om de boel nog een beetje mee aan te kleden. Niet echt hè. Wat is dit? Een vaantje.
Nee, ik denk dat ik de komende paar dagen weer lekker veel dagelijkse taken ga doen. Ondertussen wat spulletjes bij elkaar ga verzamelen. En dan gaan we gewoon volgende week gaan we weer kijken voor het hunten. We hebben in ieder geval Villager Ed is erbij gekomen. Een paard? Is het een paard? Ja, een paard. Een blauw paard met roze oogschaduw en blonde manen. Die komt dus op mijn eiland wonen vanaf morgen. Dan is het daarna natuurlijk gewoon zoeken naar... Janine NL, dankjewel voor het volgen. Welkom. Maar ja, dan ga ik daarna weer... gaan we binnenkort villager hunten. Dus iedereen die houdt van Animal Crossing en van villager hunt streams... zorg dat je op het volgknopje drukt. Dat je de alerts in de gaten houdt. En join zeker mijn Discord. Want dan kan je dus natuurlijk mee voorspellen... welke villager we gaan tegenkomen. En hoi Janine, welkom. Max, ik keur alles goed. Ik zit maar te geinen. Ja, af en toe een ander spelletje spelen is natuurlijk ook leuk. We hebben vandaag een beetje rondgestruind op mijn eiland. Wat dagelijkse taakjes gedaan. Nogmaals bon erbij verdiend. Wat klingels erbij verdiend. Ik heb mijn extra rijtje erbij verdiend. Dus ik heb eindelijk 4 zakken in mijn rij. Daar ben ik wel heel blij mee. Want als ik bijvoorbeeld ga vissen of ga duiken. Op een gegeven moment, ja, je zakken zitten vol. Dan denk ik... Kan alsnog met 4 ook gebeuren. Maar met 3 was het wel... Ik heb mijn bovenste rijtjes allemaal gereedschap en mijn duikpak. Dus dan heb je eigenlijk nog maar 2 rijen vrij. En nu heb ik gewoon... En extra erbij. Join mijn Discord voor meer Animal Crossing streams. Voor andere streams. Ik heb een agenda kanaal. Daar kan je zien wanneer je wat kunt verwachten. En natuurlijk ook voor informatie over mijn YouTube kanaal en dat soort dingetjes. Oké, dank jullie wel voor het kijken. Ze typt snel voor mij. Ja, maar jij hebt streamvertraging, hè? Dus ik typ het al terwijl ik aan het vertellen ben. En jij hebt natuurlijk een paar seconden loop je achter. Maar thanks voor de liefde allemaal. Voor de gezelligheid in de chat. En... wat vlaggetjes erbij gekregen vandaag. En tot snel. Ik weet niet wanneer. Misschien dit weekend nog. Het lijkt me wel leuk om dit weekend nog een keertje live te gaan. Omdat ik vorig weekend natuurlijk niet kon. Doei!